op en neer gerend. Volgens mij zijn ze helemaal opgewarmd. Ze wilden al op een andere plek, wilden ze het aandacht schenken. Veel hebben gezegd, nee jongens, dit zit voor ons zo speciaal. En we willen echt ook echt een podium verbieden. Dus morgen naar voren vragen, die 3 oud geleid. Ja, het is weer even improviseren. Ik moest even straks tussen de beentjes pakken om die onze vorige gasten te blijven. Ja, ik heb een beetje een déjà vu. Ja, dat meen ik echt. Ik heb echt een déjà vu'tje. Vertel. Nou ja, goed. Hier zit hij inside. En een paar maanden geleden word ik bij Formule 1 café word ik te gast. Oh. En dat was heel leuk. Dus ik film me een beetje toe Ja. in de studio's. Alles om je toes laten vullen, Ja, toch? helemaal geweldig. In de spotlight. Ja, dat dacht ik. Pak ik moment. Ja, nou, maar er zijn meer déjà vu'tjes die ik nog heb. Maar daar kom ik zo op terug. 3 minuten ouder, hè? Ja, ja, Ja. ik ga je vast vertellen, die ga ik niet redden. Nou, waarom zijn we hier en zijn we ja, eigenlijk willen we niet het programma van Draaf steuren. Maakt Maar niet uit. we hebben het gemist. We hebben de receptie niet kunnen bijwonen die ik hier gehad heb met die tweeën. En dat willen we wel weer gaan doen. Deze vuurtje. Pietig moet ik daar, toen wist er niks van. Want toen was toen nog ergens onderin in een tuutje. Dat klinkt heel gek, maar pap van dich, dat ken ik heel goed. En hij heeft namelijk ook niet goed zijn best gedaan. Oh nee, dat meen ik echt. Dat weet ze nog niet. Toen moesten we echt goed nadenken. Want toen hebben ze namelijk de jong verkeerd opgevoed. Dat meen ik echt. Nee, dat ligt aan dich, niet aan mam. Dat ligt aan dich. Nee, niet, in dit geval niet samen. In dit geval besticht dat zo. Want ik hoor nu dat je voetbalfan bent. Dat kan nooit. Met zo'n pap, dat ken je niet. Want Paul en ik hebben samen gehandbald. Weet je nog? In Münstergelijn. Samen hebben we gehandbald. Super tiet gehad met die. Echt waar. En dat meen ik. Dus hij heeft ergens het foutje gedaan. Want eigenlijk had ze handballen moeten werken. Maar toch. En dat zijn deze vuurtjes die ik nu gewoon heb. Even zo, word ik er zo in gooien. Ik wil graag de prinsen vragen even naar voren te komen. Want we hebben het niet kunnen doen wat we wel altijd doen. Ik probeer het in 3 minuten te blijven. Ik doe het niet. Oh, lekker. Want vier, als die 3 hebben de vastelovend heel hoog staan. Veel zin van de gebruiken en traditie van het Limburgse land. En weer willen, Geer, de vastelovend in een goed daglicht zetten. En we willen dus ook in ons stukje decoreren. Ik heb tegen zijn uitkomen junke. Ik ga echt de troon in de ogen staan. Wie steeg uit daar op die bühne, uit het inkomst. Dat enthousiasme, dat is vastelovend. En dat zie ik Geer. En wie dicht daar niet kunnen zijn, maar ik gewoon niet bij die uitdrukking. Maar ik neem aan dat ze net zo enthousiast was. Maar ik heb het van hem gezien, dus dat wil ik dan even kwijt. En die jeugd, daar staan we voor. Vastelovend. Dat moet bij jeugd ingebrand worden. En dit gaat dat regelen. Ben ik van overtuigd. Samen met hem gaat Geer een chique vastelovend te maken. Ik ga niet langer draaien. Ik zou willen vragen aan Johanna en aan Roel om u te decoreren in onze orde. Was tu wilt. Was ik wilt beginnen met puinen, was ik wil beginnen. Want dat is natuurlijk wel een nadeel. We brengen Johanna met en die heeft altijd zo gaat van ja. Waarom wordt dat niet goed? Weet ik eigenlijk niet. Maakt niet zo. Draag je met waarde. We hebben een nieuw spelletje dit jaar. Kijk, dat begint te zijn. En wie was het met Johan ergens? Wie ging dat met die kers? Dat begint te zijn. Dat begint te zijn. Ook voor die soort. Draag het met waarde. Gang voorop in de vastelovend. En ik weet de studie deze, ik heb het al een paar keer gezien. Dicht me misschien niet, maar andersom, ik let erop. En voor mij is dat wel, het enthousiasme die goed straalt, is super. En gang zo door. En maak er een chique vastelovend door we samen. Vastelovend, chaos, gaan we samen doen. Alsjeblieft Roel, ga je volle gas.
Ja, we hebben nu spelletjes, dat duurt het langer. Sjoerd, Sepp, God voorop in de vaste loven. Hier in auto. Heb ik dat weer. Willigens gaat verstandig zeggen, begint het te puren. Nogmaals, Sepp, Sjoerd, God voorop in de vaste loven. Terugkomen achter gaan, we maken er samen in een chaos van. Dankjewel. Dankjewel voor deze mooie woord. Dat heeft zich aardig binnen de tijd gehouden. En Vera Schraaf, ik heb ervan geneten als er een waardevol stukje programma werd toegevoegd. Want dit was wel echt hele schoon woord. Ik raakte zelf een beetje geroerd erdoor. En het is ook nog gratis en daar houden we nog meer van. Mag ik van de buurt aanvragen? Hartstikke bedankt voor dit moment. Prins, adjudant, de jeugdprins, blijf heel even staan. We hebben echt nog nodig. Dankjewel, man.